In het Tajik betekent Dushanbe, de hoofdstad van de armste ex-Sovjet-republiek Tajikistan, maandag. En dat is vandaag. In tegenstelling tot je zou verwachten is dit een rustig ogende stad met lange promenades en brede wegen. In ware Sovjet-stijl misschien iets wat over de top, maar wel een waar icoon. Ismail Somoni, een held uit de Tajikse geschiedenis. In het nabijgelegen Bak-i-Markazi, het centrale park van Dushanbe, staat een andere Tajikse grootheid, Rudaki. Ook is het een plek waar heel veel jongeren elkaar ontmoeten, zowel jongens als meisjes. Tegen de avond kan je op het Ainiplein heerlijk en betaalbaar eten. Het feit dat Tajikistan een islamitisch land is, maakt het een beetje vreemd om met lokaal gebrouwd bier de dag af te sluiten. Maar dat maakt het niet minder lekker. En er is meer dan alleen de hoofdstad. We zijn nu onderweg van Dushanbe naar Gorocht. Het landschap verandert erg snel zodra je de stad verlaat. Helaas moet je onderweg wel veel stoppen. Of het is politie die vraagt om documenten, of zoals nu, een landsverschuiving die de weg blokkeert. Dan is het wachten, wachten en nog eens wachten. Na 3,5 uur oponthoud is de weg weer vrij en kunnen we door. In Dushanbe begint de weg nog goed, maar het wordt snel al van kwaad tot erger. Het uitzicht daarentegen wordt steeds beter. We wouden nog meer buiten de gebaande paden, dus hebben we een gids gehuurd om met een 4-wheel drive door de Waghan-vallei te reizen. Ondanks dat achter deze bergen Afghanistan al begint met al haar problemen, is het aan deze kant van de Panj in Tajikistan erg vredig en zijn de mensen gezellig en erg gastvrij. De Panj is de rivier die Tajikistan en Afghanistan scheidt. We reizen door een rauw terrein wat redelijk gecultiveerd is aan weerszijden. Goede infrastructuur kom je hier niet tegen. Vooral gravelwegen leiden ons door de Waghan-vallei heen. We zijn vanochtend verder gereden vanuit Langar naar de Gargush-pas. Daar zijn we nu, op zo'n 4300 meter volgens de GPS. In tegenstelling tot wat je hier zou verwachten, is het hier lekker warm en schijnt de zon enorm fel. En dat voelt heel vreemd dat dat allemaal tegelijkertijd zo kan. Tajikistan blijft ons keer over keer verbazen. Op het meest noordoostelijke tipje van Tajikistan vind je Karakul. Op ruim 3900 meter hoogte het hoogste meer van heel Centraal-Azië. Ondanks dat het hier flink afgelegen is, is het zeker de moeite waard om hier langs te komen. Want dit is gewoon een van de mooiste plekjes op aarde. In dit deel van Tajikistan vind je een hele andere etniciteit, de Kirgiziërs. Van origine een nomadenvolk met een hele eigen identiteit. Vandaag op de bazaar van Murgab gaan wij proberen in te blenden. Zo, gelukt. Qua gezicht lijken de Kirgiziërs verwant aan de Chinezen. Maar hun klederdracht is erg onderscheidend. Het kalpagoed is hiervan het meest karakteristieke kenmerk. In Tajikistan kan je altijd bij de mensen thuis op visite. Ze zullen het een eer en een verplichting vinden om je onderdak en eten te geven. Zo kom je echt bij de mensen thuis en krijg je veel van de cultuur mee. De bevolking spreekt bijna geen Engels. Communicatie blijft een probleem. Maar je wordt wel overal thuis uitgenodigd. Zelfs in een afgelegen vallei waar de mensen in yurts wonen. Gisteravond mochten we komen eten en overnachten in deze yurt. De middelen die deze familie heeft zijn miniem, maar ze zetten alles op alles om je welkom te laten voelen. En dat lukt ze zeker, zeker als moeder zelf je nog komt onderstoppen. 's Ochtends gaat de familie vroeg weer met de kudde dieren op pad. Het is hoog tijd om weer verder te reizen. We sloegen net een gravelpaadje in en dat was een uitstekende keuze. De bergen kleuren hier van beige tot rood en sommige hebben sneeuw op de top. Daar beneden ligt een vallei met groen gras en een beekje met heerlijk drinkwater. Het mooie van dit land is dat je echt je eigen plekje kunt vinden. De plekjes zijn uniek en daarom is het reizen door Tajikistan het helemaal waard.